Inpakken met de startbewijzen. Afhaalbewijzen en startnummers klaarmaken. De scholen klaar aan het maken. Die zich van tevoren hebben opgegeven. Chips erbij, speltjes erbij. Dit zijn maar enkele van de vele werkzaamheden die vrijwilligers uitvoeren voor de Marathon Eindhoven. Drie maal een L, oké. Die doen meer dan 17.000 mensen aan mee, dus de vrijwilligers hebben een hoop te doen. Het is eigenlijk veel meer werk dan dat ik ooit gedacht had. Je ziet wel, we werken hier nou met heel veel vrijwilligers om het laatste moment allemaal nog in orde te maken. En als we dat spul dan niet gekoppeld en kant-en-klaar hebben, dan is het één grote puinhoop en dan lopen het allemaal in de soep. Over één ding zijn de vrijwilligers het dan ook allemaal eens. Ik denk zonder vrijwilligers geen marathon. Ze kennen echt niet zonder vrijwilligers. Nee, zeker weten we niet. Dan hoef je niet eens aan te denken, dan zou het niet eens bestaan. De vrijwilligers zijn de basis waar de Marathon Eindhoven op draait. En toen ik bij de marathon kwam, een jaar of 10 geleden, toen waren we met een groepje van 50 vaste vrijwilligers. En nu is die groep al uitgebreid tot 95. Op de dag zelf zijn meer dan 1000 vrijwilligers actief. Maar aangezien de marathon steeds groter wordt, worden sommige taken, zoals marketing en communicatie, aan professionals overgedragen. Inderdaad is het idee om de komende jaren verder te professionaliseren. Maar ik denk dat dat zowel in het belang van de vrijwilligers als de marathon is. Ik denk zolang er nog nieuwe vrijwilligers komen, dat het nog steeds een mooi feest is, zowel voor de deelnemers als de bezoekers als de vrijwilligers.